voeder Robert Schilder. Net als vorig weekend wordt het weer een weekend van de waarheid. Ja, nee, absoluut. Het zijn natuurlijk belangrijke wedstrijden in deze fase. We zijn nog niet waar we willen zijn, dus dat moeten we nu gaan bewerkstelligen. Met 4 ploegen op 43 punten en eentje op 44, Den Bosch. Blijft het denk ik tot het einde spannend. En dan is morgen tegen Den Bosch gelijk ook cruciaal misschien wel? Nou, nee, ik denk niet cruciaal. Want wat je al zegt, het staat zo dicht bij elkaar. Dat kan volgende week ook weer anders zijn. Maar het is gewoon heel belangrijk. En dat is het eigenlijk al een paar weken. Ja, we blijven dat woord gebruiken, cruciaal. Kun jij daar de groep met jouw ervaring ook bij helpen? Ja, ik hoop in ieder geval zelf... Gewoon wat rust en stabiliteit uit te stralen, in ieder geval met mijn spel. En ja, natuurlijk probeer ik daarbij ook in de coaching gewoon mijn steentje bij te dragen. Maar dat probeer ik eigenlijk altijd wel. En, je wordt nu ook belangrijk met goede, mooie paasjes van de afgelopen maandag nog. Met eentje op Houtkoop. Ja, dat is dan voor jou ook genieten, denk ik, hè? Ja, nou ja, kijk, ik speel natuurlijk ook op die positie. Ook vanwege mijn passing en... dat is een stukje kwaliteit wat ik daar kan brengen. En in de ene wedstrijd kan dat natuurlijk meer dan de andere. Want dat heeft ook met de tegenstander te maken. Maar als ik die ruimte krijg, dan probeer ik dat wel te doen. Jullie hebben nu 2 keer dit seizoen tegen Den Bosch gevoetbald. 1 keer uit in de beker, die wonnen jullie. 1 keer thuis, die verloren jullie. Gelijk 1-1, ja, klopt. Wat dat betreft, uit, gewonnen. En morgen mag je naar Den Bosch. Wat zijn dat, 3 punten? Ja, nee, daar gaan we wel voor. Uit hebben we in de beker, hebben we daar redelijk goed gespeeld. Hebben we vrij makkelijk gewonnen. 0-2. Ja, kijk, het zou mooi zijn als we morgen weer zo'n wedstrijd op de mat kunnen leggen. Al is het natuurlijk wel een totaal andere wedstrijd. En ik kan me ook herinneren dat zij toen ook de dagen na een hele belangrijke wedstrijd hadden. Dus het is niet te vergelijken. Als ik kijk naar hun ploeg, goed middenveld, dynamisch. Hoe kijk jij naar hun? Nou, ja, ze is een goede ploeg. Ik denk dat ze vrij degelijk zijn. Ik denk dat ze dat ze dit seizoen best wel goed presteren. Maar het is niet heel anders dan heel veel andere ploegen. Dus wij gaan morgen gewoon daar naartoe om de wedstrijd te winnen.